eens gehuurd van de kwooie kabouter met de golden neus. Zo is toch zeggen, hier wonen kleurrijke mensen. Met een David op de stronk. Verkeerszeiltjes. Er zit zelfs een stoplicht in de hof. Over kleurrijk gesproken, hé. Wat krijgen we nou? Hij is wel Goeiedag. helemaal in zowat dezelfde kleur als de voordeur. Inderdaad, ja, dus opgerekend. Ja, hoi. Goeiedag. Goeiedag. Jean? Thijs? Of Ja. is het Jean? Sjan. Jean. Oké. Oké. Ze schrijven het wel. En Davy en Fro. Dat zien de kinderen. Oké. Maar daar had je regel lang afgekund, want die zien al 43, dus een van de kinderen. Toch zit deze verf er nog heel fris uit. Ja, klopt. Dat klopt. Inderdaad. Dus die werden toch in Ieren gehouden. Jawel, ik heb ze er nooit afgevecht, zeg maar. Kijk. Dus, nee, moeilijk laten staan. Ja, maar jullie zien Horsrondend gewoon of zo. Nou, kent ze het programma? Ja, volgens mij wel. Ja? Ik geloof dat ik Nou het ja, ken. luister Thijs, Ja. neem me die een of ander. Maar als ze Ja. heel langs reist, Ja, is dus een stoplicht in de tuin staan. klopt, ja. We zien een beetje een bozige kabouter met een gouden neus. Ja, klopt, ja. Wat is het vooral achter de kabouter? Ja, dan hebben we zo denk ik geschaft. Minas is het. Maar dat heeft verder geen functie. We vonden het wel grappig, zo'n kabouter in de tuin. Net zoals het hoofd van Ja. David. Ja, inderdaad. Ja, zo stonden wel meer dingen. Ik heb trouwens in het verleden nog veel meer van die spullen in de tuin gehad. Dus die vuren nou allemaal een beetje verdwenen. Want? Ja, op een gegeven moment zijn er andere dingen voor in de plaats gekomen, zeg maar. Oké. Er is ook een telefooncel in de tuin gestaan, een benzinepomp, allemaal van dat soort attributen. En is dat die verzamelwoede? Nou ja, dat is het wel eens een keer geweest, ja. Dat ik die dingen wel heel leuk vond om te verzamelen. En ook zo'n strootnaamborden en dat soort dingen, weet je wel. Dat strootmeubilair. Ja. En ook zit er ook nog hoe heet het, een bushalte, zeg maar. Zo'n bushakje. Oh, die hebben we een niet houthok gezien. van gemaakt. Ja, ik zal eens even mijn schoen aandoen. Ja, en dan loop kun je- even door. Ja, dat is goed. Ja, moment. Ja. Busukske. Waar dan? Ach ja. En het beeld is al leuk, maar dan kreeg het beeld nog een extra dimensie met een enkelbandje. En alsjeblieft kijken, dan zie je iedere keer weer nieuwe dingen. Oh. Ja, dat is zo'n wachthuisje ooit geweest. Van een bus. En dat is nou een houthok geworden, dus ja. Dit geldt wel van aparte spullen. Ik vind het wel leuk, ja. Leuker als standaard tuin. Huisje, boompje, meubilair, beestje. zeg maar. Ja. Ja, en dat kwam gewoon goed. Ik pas het hout gewoon in, hè. Blieft ook lekker droog. Als ik zo'n hoofd zie, dan denk ik altijd bij mezelf, wat is de achtergrond van de mensen die hier wonen? Ja. Heeft hij een kunstzinnig beroep gehad? Nou, ik heb jarenlang in het gasthuis gewerkt in Horst. Nou, dan is Toneelmeester. alles. Toneelmeester. Nou, En daar heb ik dus heel veel decors voor mogen maken ooit. Ferm 30 jaar lang. Voor voorstellingen, zeg maar. oh man, dat ligt... We hebben nog eens ooit een keer de eendagsvlieg gewonnen. Toen dat nog uitgegeven werd door de dagblad de Noord-Limburger was dat toen dat tijd. Ja. Die hadden ze een soort van eendagsvlieg. Ja? En we hebben toen dat tijd een productie, een revue opgevoerd, zeg maar. De eerste Horster revue. En daarvoor hebben we toen eens ooit de eendagsvlieg gekregen. Oké. En nou zien we trouwens volgende week staan de 5e revue. Dus, Ik zie de poster achter hangen. Ja.
daar ben ik ook een beetje zijdelings mee betrokken. Die hangt hier in het dorp op meerdere plaatsen. En Klopt. niet alleen hier in het dorp, maar ook in de dorpen hier Oké. in de omgeving. Oh, dat weten jullie. Ja, dat is ons opgevallen vandaag. Maar Ja. ik dacht dat ik een leuke baan had, maar Ja. Nee, 34 jaar lang toneelmeester zien. Ik heb een prachtige baan gehad. Oh. Ja, zonder meer. Ja, dat is ook zo. En ik heb vol decors mogen maken in die van de gemeente, zullen we maar zeggen. Dat Waar, was ook Jan? vrij uniek. Was ze op in zich. dienst bij de gemeente? Ik was in dienst bij de gemeente, ja, uiteindelijk. Oh, wat grappig. Ja, ja. Oké, want ik zou denken, er is een dienst van, Nee, van het gashuis. Tegenwoordig is dat veranderd, ja. Maar in mijn tijd was het nog in het oude gastoestaan, hè. Want dat nieuwe heb ik net niet meer meegemaakt. Ja, heb ik door vanuit de gemeente die Wauw. werkzaamheden mogen doen. En wie was zich vroeger al altijd dingen aan het bouwen en het knutselen? Nou, Of, niet zo, nee. Dat is toch meer op latere leeftijd gekomen. Ja, ja. er was ooit een vacature voor een toneelmeester? Er was ooit toen was een vrijwilligerbank, hadden toen de tijd, zeg maar. En daar vroegen ze dus iemand voor in het gasthuis, zeg maar. Toen heb ik dat inderdaad, de eerste, ik denk 5, 6 jaar, heb ik dat als vrijwilliger gedaan. En langzaam maar zeker is dat steeds meer, heb ik er steeds meer oren voor gekregen, zeg maar. En Dat uiteindelijk... ging eigenlijk van 30 uur, of van 20 uur zeg maar in de week naar uiteindelijk 40, een volledige baan. Ja, dat is zo langzaam opgebouwd. Heb je nog meer verrassingen? hè? Ja, ik zeg al, het meeste is al eigenlijk weg. Doet het stoplicht nog trouwens? Ja, dat werkt ook nog, ja. Dat gaat zo, zeg maar, springt dat op groen, zo gauw het donker wordt. En als er iemand naar de voordeur stiert, daar heb ik een sensor hangen, dan springt je op rooi, zeg maar. Dus dan kan je vanuit het huis, kan je zien Ja, als van... ik in de tuin zo zie, kan ik zien dat als het op rooi stiert, is er iemand bij de voordeur geweest. En dan ga je zich ergens verstoppen. Ja, maar ik bedoel, ik zit niet constant bij dat stoplicht. Hè. Nee, maar van rood binnen licht- zie ik dat niet. Rood licht is gevaar, hè? Ja, inderdaad. Oké. Nee, door doe een telefooncel gestaan. En dit stroom trouwens, dat is een hele oude boom die hier voor de ingang van het huis heeft gestaan. Dat is een Japanse kers. Die heb ik toen helemaal het schors vanaf gehaald. En verder ook nooit meer behandeld, moet ik zeggen. Maar ik vond die vorm zo uniek, zeg maar. Met allemaal die grillige Ja. poesten en... Ja, absoluut. Ja, en daar heb ik gewoon de kop op gezet. Hè. Dus dat is een beetje zo'n verklumd, of een verhoud persoon is dat geworden, zeg maar. Ja. Want dat leek eigenlijk ook wel een... Is dat nou ook een gezicht of wat? Ja, dit is een gezicht, ja, maar dat was een standaard iets. Dat heb ik zo denk ik gekregen. En die kijkt naar binnen. Dit kijk naar binnen, ja. Ja, Nou ja, hij kijkt naar binnen. ja ik kijk een beetje naar onder. Hij Ja, kijkt een beetje naar onder. ja, klopt. Dat is beter. Ja, hè? Klopt. Ja, dat klopt. Heeft ze iets met Beethoven? Nou, ze de ja, kop ik gewoon leuk? houd wel heel erg van muziek, moet ik zeggen, sowieso. Niet specifiek alleen maar klassiek, of misschien minder klassiek, maar over het algemeen ben ik wel echt muziekliefhebber. Ja. Maar ik vond de kop gewoon leuk, inderdaad. En doordat het een beetje verweert, vind ik eigenlijk ook wel steeds... Ja, het de steeds tand mooi. destijds. Ja, precies. Ja, ja. Ja, en die zuil heb ik ook zo een keer gemaakt van PVC-buis, zeg maar. Dit Hey, wordt- en wat, die vrouw, Sjan, wat vindt hij ervan? Oh, die vindt het leuk. Die, Ja? die schildert hier veel. Die Oké. heeft boven een ateliertje, zeg maar. Ja. Oh, dus je ziet een goede match, ook wat dat Ja, betreft. wat dat betreft wel, ja, klopt. Ja, ja. En hoe lang al samen? Ja, ik geloof 44 jaar volgens mij. 78, even vertellen. Ja, bijna 44. Ja. En waar hebben ze leren kennen? Bisopo. Dat was vroeger een jeugdcentrum Ja. in Oors. Ja, toen heb ik ze leren kennen. Ja, toen kwam ik net met mijn motor terug van Zurich. Die was even op de Ik was motor naar met Zurich geweest. Ja, op en neer, zo'n beetje. Ja, niet helemaal, maar wel met een overnachting. Maar in ieder geval, ik ben toen al van één rit vanuit Zurich naar Horst gereden. En daar trof ik Jan toen Bisopo. Kijk, Ja, dat heeft zo moeten zien. dat heeft zo moeten zien, ja. Best een Horsterjongen. Ik ben een Ja? Horsterjongen. Oké, Ja. en Zeejak? Nee, Ja, geen jong dan, maar van Zerum. Een Ja, Zerumsmekje. Ja. Oké, een ezelinnetje. En een ezel, ja. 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 Oh, ezelinnetje inderdaad, op zich. De vrouwelijke, hè? Ja, chic. Ezel. Ja. Ja, dit vertelt veel over dich. En tot slot,
de bent zijdelings bij de Horster Revue betrokken. Ja, dit jaar Net als wel. Andere toneelmeester. Nee, ik heb dat, de andere veerrevues heb ik al de decor mogen ontwerpen en mogen ontwerpen, zeg maar. En dit jaar is het eigenlijk meer de aankleding dadelijk. Het decor was al ontworpen. En dan moet ik zorgen dat er een beetje, op het schilderijtje zo wat spullen komen te hangen, dat het een beetje een sfeer... Requisieten. Ja, de requisieten. Oh ja, dus dan is de tuin leeg. Nee, de Horster Revue. ik moet de dingen van de zolder halen en ik heb hier de lochten nu op dingen uitgezocht Oké. laatst. Ja. En daar hebben ze een B gedragen, de locht, om die spulletjes zeg maar te mogen leren. Ja, die hebben grijzaad. Ja, die Dus hebben dadelijk echt bij de veel. Horster Revue, dan is Thijs in zijn element. Dan ben ik een element. Ja, ik vind het op zich wel hartstikke leuk. Ja. Dankjewel. Nou, man, ja, jullie Leuk, ook. echt Ja, heel nou, je verwacht dat ik ooit weer jullie tegen zit komen. Zo zit het maar. Jullie ook bedankt, man. Hè. Zo zit het maar. Ja.